In de Jan Durkspolder bij Jennewaard is van de morgen begonnen met een proef om gwozen die ter het hele jaar zitten te vergassen met CO2. De gwozen brengen een soort skeeuw en landbouwgroen. Het vergassen wordt in opdracht van de wildbeheereenheid uitgevoerd door Duke Faunabeheer. Het Frieske Geer werkt erom mee en de provincie betelt het. De rechtszaak van een Frieske helpverlienster in de Sociale Verzekeringsbank gaat wel terug. Ik al had de vrouw intussen haar leen uit het PGB uitbetalen kregen. Op dit stuit zin het kwartpleit in Amsterdam. De vrouw verzwargt een dove vrouw en kreeg duizenden euro's te min. De vrouw wil ik voor orenhelpverlieners opkomen. Boppe Friesland vlucht op dit stuit een groep van zo'n 28 gieren. De groep ziet van de morgen betiet bij de slachtenbregen bij Wommels. De gieren komen waarschijnlijk uit Zuid-Europa. Juist die waren ze al sjoen boppe de vleembasis in Ljouwert. Een kwatte optocht maar van versierde wijn in Minnesgeer dit hier. De verzekeringskosten binnen al gauw €250 de wijn. Dat is voor een prottenbouwers te volle. Boppe dat wordt er tot de gemeente stranger tasjoen op de veiligheid. Het wordt waarschijnlijk ook een probleem voor oren Frieske dwarpen. In een nijmidje en joen tongerbuien, mogelijk met hagel of windstjetten. Morgen droeg en zinneskin waar met 18 of 19 graden.